Sien daar bij farm 3A. Marked a location. Oh, ik zie hem. Abu. Bro, wat is dat? Maar broer, is mensen Achter ons. achter ons? Bro, wat is dat guy? Dat is weer. Twee gaan nog één hier. Wat een misschien daar? Marked a location. Marked a location. Mijn broer, zie je is iemand hier, mijn Watch broer. out. Die man sal nie eens help nie, my broer. Gaat in. Sy sien aan hy man skiet Watch jou. out. Waar later? Hij schiet niet van mij, dat is van jou. My broer, joh, die man hoor nie op. Ja, die man sê, oeh, ja. Ik was in die huis. Ik was in die huis. Kan sy nie sien op die map waar skiet die mense nie. Ja, Man, zijn maar die ik was in roos? die huis. Ik was hier. My broer, weet jy, ons het twee knocks hier. Ons het twee knocks hier. Ja, dat is een revive. Hulle kan nie gerie. Op je heel. Je ziet. Marked a location. Mijn bro, ik kan niet maken. Hij kan je maar niet I need a backpack. Ja. Dis agter dat boom man. Laat hem brada. Hy is laag. Allemaal 4 push-up. Heb je nog een brada? Ja, hulle het allemaal gerevive. Marked a location. Watch out. Watch out. Watch out. Отличная работа. Kom jy. Отличная работа. Ek moet allemaal kill hier, my bro.